Er moet echt wat gebeuren. De woningmarkt zit nog steeds op slot. Er is nog steeds te min aan huizen. En vooral voor de meeste Lietse beurs, dus betaalbare woningen, daar willen we vooral echt op inzetten. Dan wil je hem echt bijvoorbeeld inzetten op de leefbaarheid in het dorpen. In Verwaan wil je hem inzetten op een brede squallen. Beide squallen bij elkaar komen kunnen en het MFC. Is er nog wat bereidwilligheid in het dorp daar? Nou, je plan dit net van de groen kwam? Ja, dat vind ik wel. We gaan wel rekening houden met dat er wel een negatief sentiment wezen kan in worden. Want het is natuurlijk wel heel vervelend geweest al jaar. Maar we merken gewoon echt, tot uw verrassing ook best wel een heel grote positiviteit. En dat mensen toch zoveel krachtig binnen dat ze weer van hun dorp beginnen. Dat ze weer met alle ideeën komen. We hebben die participatieplatform digitaal. Ja, er weer al hier mooie projecten opzet. Nou, daar hopen we straks een aantal van u te realiseren te kunnen. In ieder geval moet er een nieuw squalgebouw komen. Wij willen ook zien naar een sporthal, dat geldt voor mij naam. En de ontmoetingsfunctie is ook nog steeds een opgave. Daar we wel wat middelen voor in de begroting hebben, maar we moeten eerst zien wat is er precies nodig. Met zelfs drege tijden voor Elsenien in Nederland. Hoe zullen je inwoners hier in Dansbedeel in de meer te komen met hege energieprijzen? Ja, daar hebben we ons energiearmoedebeleid voor ontwikkeld. Er is een kadernota al opgesteld waarin dat staat hoe we de centen ongeveer verdelen willen. We krijgen zijn heel ton ongeveer van het Rijk en daar maken we het met wan. Dat is net toereikend om iedereen financieel uit de put te helpen op korte termijn. Maar het is wel genoeg om mensen in ieder geval op gang te helpen met duurzaamheidsleningen, subsidies, een jachtbus die het mensen gratis helpt. Meestal met Lietse beurs kan ik een broek van mij, dan worden er een aantal maatregelen in het huis verjocht. Zoals wat folie achter de radiator, LED-verlichting, toch strips. Maar daarnaast willen we ook zien hoe kunnen we mensen helpen om kennis te vergaren. Wat er mogelijk is in hun wenning. En hoe komen ze bij de juiste subsidies terecht en hoe vul ik die formulieren in. Dus het is veel breder dan alleen maar even een patiënten te gaan.